Er is nog iets anders wat ik met jullie moet bespreken. En dat is moordvrouwen. Er is een slotscène geweest vorig seizoen. Waar eigenlijk jij... Laat even kijken naar de slotscène. Dan moet je zich voorstellen dat Wendy zit eigenlijk in de auto. Ging social media los? Ja, dat was eigenlijk wel heel mooi om te zien. Want een soort van de moordvrouw-fans die stonden op en die, ja, die wilden weten of het doorging of niet. Want iedereen dacht, ja, Fenna zit in die auto en wat gebeurt er nu? Is dit het einde van moordvrouw of ja. Gaat het door zonder Fenna of wat is het verhaal? En dus toen dachten we, nou, volgens mij moeten we nu gaan vertellen dat het niet het einde is van moordvrouw en dat er nog een seizoen komt. Maar is het ook het einde van jou dan, van Fenna? Nee, ben je helemaal gek. Ben je helemaal gek? Nee, hallo. Gaat niet door zonder mij. Wat stel je voor? Ik kijk naar tv. Je zit in een bus, wordt opgeblazen en je zegt gewoon, nou, ik ga gewoon door. Jij weet niet wat er gebeurd is. Jij kent Fenna niet. Nee. Maar Fenna dus komt er een soort van uit, zeg maar. Dat weet ik niet. Dat, ja. Oh, of gaat Fenna dood en komt er zus? Tweelingzus. Nee, maar wil kijk, vooropgesteld, moordvrouw zonder Fenna is geen moordvrouw. Nee. Want dan heb je moord... Gozerd! Nee, dat gaat niet gebeuren. Het gaat zeker door. Het gaat door. Ja, daar zijn wij heel blij mee. Daar zijn we heel blij mee, ja. Kijk, dan is dat ook opgeruimd. Dan weten we dat in ieder geval wel. Dank jullie wel, jongens.